Cambuur-trainer René Haken. Ja, het was vorige week tegen Dordrecht. Sprak je na afloop ferme teksten. Cambuur onwaardig onder andere. Hoe heb je daar deze week op gereageerd met je groep? Ja, dan na zulke wedstrijden, maar vooral niet in de wedstrijd, maar na zo'n fase, dan moeten de koppen wel bij elkaar steken. En ja, dat hebben we ook gedaan. En dat hebben we samen met de spelersgroep ook gedaan om te kijken van of we erachter kunnen komen of er dingen spelen anders zijn gegaan dan de weken daarvoor. En op die manier probeer je de vinger op een zere plek te leggen en van daaruit weer door te gaan. Want ja, wat je natuurlijk wil is de weg omhoog weer inslaan. Ja, nou was ik gisteren bij de training, vandaag bij de training. Het valt me mee dat je nog stem hebt, want je hebt aardig wat geschreeuwd. Is dit dan een manier om op zo'n manier je ploeg er weer wat bij te krijgen? Ja, dat is onder andere een middel om dat te doen. En daar ben ik over het algemeen daar wel van om daar veel in te ondersteunen naar de spelers. Maar juist in deze fases is dat misschien nog wel iets meer nodig. En daar hebben wij als staf ook afgesproken om op een goede manier er bovenop te zitten. Is het dan een voordeel of een nadeel dat je een topploeg treft nu met Sparta? Ja, dat weet je nooit. Maar uiteindelijk moet je altijd naar jezelf kijken in de zin van hoe je dingen uitvoert. En natuurlijk ook kijken naar de zwaktes van Sparta waar we optimaal van kunnen profiteren. Maar het belangrijkste is dat we laten zien dat we als team er staan. En dat waren we met z'n allen over eens, zowel spelers als staf. Dat we dat de laatste wedstrijden onvoldoende hebben laten zien. Wat dat betreft kunnen we een reactie van je spelersgroep verwachten zondag? Nou ja, dat hadden we natuurlijk al eerder verwacht, want na Roda was dat volgens mij ook wel aan de orde. En dan is het juist teleurstellende dat het tegen Dordrecht eigenlijk nog een keer gebeurt. Maar goed, we kunnen dat niet meer veranderen. Wat we wel kunnen veranderen is hoe we de volgende wedstrijd gaan aanpakken. Dus die reactie die jij benoemt, die willen we wel graag zien, ja. Nou is Sparta 2 internationals. Ik las dat Roy Kortsmit, de keeper, een twijfelgeval is. Zijn dat nog dingen waar je rekening mee houdt? Nou ja, Kortsmit is natuurlijk wel onbetwist de eerste keeper bij Sparta, dus dat zal een aderlating voor hun zijn. Daarnaast de internationals, wij missen er ook één met André Sikanics die voor het nationale team van Letland is uitgenodigd. Dus ja, dat gebeurt en het is in dit geval voor Sparta mooi dat ze niet alle 5 kwijt zijn, want dat betekent ook dat ze niet te veel wisselingen hebben voor hun. Maar goed, uiteindelijk als wij daar iets willen, zullen we het toch zelf moeten doen. Ja, voor je eigen ploeg, Mauleur is er niet, nog geblesseerd aan zijn knie. Sikanics mis je dus, Van Delen wat langer geblesseerd. Verder nog opvallende dingen? Nee, eigenlijk niet. Ik denk dat het mooi is dat jongens die gedurende de voorbereiding zijn afgehaakt, Daan Boerlagen al vorige week dat hij tegen Heracles heeft kunnen spelen. Afgelopen dinsdag tegen AZ komt Matthew Steenvoorde weer voor het eerst terug in de wedstrijdopstelling. Nou, die heeft een halve wedstrijd kunnen voetballen en dat zonder problemen doorstaan. Dus dat betekent dat het de goede kant op gaat voor Matthew. Nou, dat is alleen maar weer mooi. Dat betekent dat we weer een goede kracht erbij hebben. Ja, wat betreft je opstelling, ben je er al uit? Nee, we zijn er nog niet uit. Meestal komen jullie een dag voor de wedstrijd en dan hebben we het wel klaar. Maar zeg je het ook niet altijd? Nee, niet altijd, maar dan is er ook reden toe. Maar goed, wij gaan nog kijken hoe wij het beste Sparta kunnen bestrijden. Of dat toch met andere spelers zal gaan of niet. Maar goed, dat gaan we morgen beslissen.